Aruba krijgt regering, dat is nu duidelijk. Nu de formateurs klaar zijn met de formatiepoging, met de formatieronde, sorry, dat moet ik het noemen. En ze hebben een regeerakkoord van zo'n 100 pagina's aan de gouverneur overhandigd. En daarmee is er een regering van de AVP en Futuro. Naar aanleiding van de parlementsverkiezingen van 6 december vorig jaar. Er is al een ministersploeg bekendgemaakt, hoewel nog 1 kandidaat, Mike de Mesa. Daar is de screeningsprocedure nog niet afgerond. Maar de minister-president wordt Mike Eeman. En daarnaast wordt Arthur Douwes de minister voor Justitie. Melvin Wyatt-Ras voor Volksgezondheid. Wendrik Cecilia, de coming man van de AVP, die wordt minister voor Toerisme. En ook wordt Arthur Douwes waarnemend minister voor Infrastructuur, Energie en Telecommunicatie in afwachting van Mike de Mesa. Dat zijn de ministers voor de partij AVP. Voor Futuro zijn voorgedragen Gerlien Kroes als minister van Koninkrijksrelaties, Onderwijs, Jeugd, Innovatie en Sport. Zij wordt ook vicepremier en Geoffrey Wever voor Financiën en Economische Zaken. En het is de bedoeling dat ze vrijdag worden beëdigd.